hoop je ook heel pro de willen gaan. En een bericht ben goed dus. Ja? Maar het gaat wel goed komen. Ja, is het al het jet van de dames? Ja. Ja, dat wordt een mooi ritje. Ja. Ja, we hebben een mooie clubje, hè? We hebben nooit eruit. Ja? Ja, wel een heel groot wil. Dat is toch Oh, oudje? ja. Wij willen het net missen. Nee. En we leren van alles. En we kennen van alles. Oh god, oh god, oh god. Kinderslot. Je moet eerst even zien. Zo. Dit is appeltaart, dit is slagroom en dit is vanaf een pisgemat, hè? Dat doen wij gewoon aan een cediek, want daar ben ik geen urinoirs. Dus we doen het samen. Oké? Ja, lieverd. Siet, kom zo eens even bij de badjuf. Siet, kom eens even bij de badjuf. Ja. Dat is zo wel sturig geweest dit seizoen. En wat hiek ze niet zijn? Als ze terug was, dan go stoppen. Shetlander. Dan is het op dat Lietse kaart. Dat is maar goed dat ik wc-papier bij me heb. Hoi Jan. Wat is dit een feest net, jongen? Jan weet wel waar we binnen. Ja, nou, dat had er al wel jet van deze. Ja, Jan? Jan? Nou, ze zijn dwars het wel ik zei jou. En dus Pieter, daar was de jongen van me, die is stemmerman en die is een collega. Die ben altijd de jaren die man en die sinds kwam en maar die ook echt bij wijzen. Maar die zei jou in dus Pieter, hij zei, we moeten hem hard nodig een kaptelefoon maar ja, maar door wordt die man hartstikke gek met die vrouw, ja. Maar ik zou die hak achter in de wijn te hangen. Ja, daar maakt hij een hangje volgens mij. Daar hangen die eens, ja. Nou is het goed voor. Nou, vrouwlie, Lara. Nou is het nou net machtig, zo. Dat ze soks uitvinden en dat ze dik naar stil houden kunnen. En dat is je mij. Zit er nou weer in? Ik ga een klein weer gaan broeken. Oh, die bomen die rent daar gewoon alleen, hoor. Maar het is dus het clubje van zwemmen te zo'n sterren, hè, in het halen. Ja. Dat maakt er alleen goed op. Ja. Ho, ho. Zit er even op uit. Wij komen wel in weer. Dat je het gebakken hè? En joh, mij nou gewoon bij de dames in de krutte Ja, hoor? maar toch is het wat saai. Ik Voorwaar, mag voorwaar. ga de oren. Ja. En wat wil ik zien? Waar gaan wij nou heen? Dan gaan we naar Wierum. Ja, op naar Wierum gaan we. En daar hebben we de lunch. En dan gaan we naar Pezus Moddergot. En dan hebben we die huisjesbezien en zo. Dan hebben we dat die en dan gaan we op naar Hontem. En daar hebben we dus ware meel. En dan weer op naar huis. En dan geven we naar Jan. En Nou. En dan gaan we naar Jan. En dan maken we nou even een borreltje uit die tijd. Ja, dat wist je nog even. niet. Even haken. Dan zoemde mijn hoed even helemaal. Ja, dan ga ik zo vallen, Rowdy. Dat is mooi. Nou, nog een hele noffelijke dag al. Ja, dank je.